TV10 hoopt dat de situatie op uiterlijk 1 februari zo is veranderd dat het dan legaal met of zonder de tros op de kabel kan komen. En daarom ziet de zender er voorlopig van af om via een constructie via het buitenland uit te gaan zenden, als dat al zou lukken. Dat is wat het personeel vandaag te horen heeft gekregen. Van wie kreeg u vandaag te horen dat het uitstel tot stand gekomen is? Van mijn baas. Hoe is de stemming hier? Want ja, 3 maanden uitstel, het is nogal wat. Ja, maar dat is bij TV10, dat is niet bij Joop van den Ende Productions. Ik denk niet dat het zal gebeuren, in mijn geval, dat ik 3 maanden thuis ga zitten. Ik denk dat we toch, zeker op de nieuwsredactie, dat er was nog veel te doen, maar dat er ongetwijfeld nog wel het nodige te doen blijft voordat we echt helemaal kunnen zeggen, we zijn er klaar voor. Het zijn beelden gemaakt door collega's van NOS Laat. Morgen, 28 oktober, had het de grote dag moeten worden, TV10 op de kabel, maar daar kwam een kink in de studio Joop van den Ende. Veelgeplaagd man misschien. Ja, morgen gaat u nog niet uitzenden en ook niet 11 november, wanneer wel? Nou, dat is niet helemaal waar. Wij nemen volgende week de beslissing wanneer het gaat worden. De kans is aanwezig en dat vind ik de mooiste kans om door die voordeur te gaan. Dat wilt u hebben, bij Brinkman nu nog naar binnen. Ik heb dat altijd gezegd vanaf het begin en ik hoop dat het kan. Maar ja, de vraag is of de politiek daar zo snel op kan reageren. Vandaar dat misschien dat u toch wel op februari mikt. Dat is niet helemaal juist. Wij hebben nog 2 mogelijkheden. Eigenlijk 3, maar laat ik me beperken tot 2 mogelijkheden. De tweede mogelijkheid is dat Joop van den Ende Producties op de aanbieding van TF1 ingaat om het totale pakket van Joop van den Ende Producties te verkopen aan die zender die vanuit Luxemburg gaat uitzenden. En dat betekent dan geen nieuws bijvoorbeeld, hè? Dat heeft die directeur daar al laten weten. Ja, dat is juist. We hebben 8 dagen onderhandeld en ik heb mijn eis toch gesteld dat er nieuws moet zijn en sport en dat er geen ontslagen mogen vallen en die zijn ingewild. Maar wanneer hoort u nu iets van TF1? Want u wilt liever op die koninklijke weg blijven zitten. Ja, ik hoef niks te horen van TF1. Ze hebben mij gezegd dat ze wachten op mijn beslissing. En die beslissing hoop ik volgende week te kunnen nemen, maar niet alleen ik. We zijn nu samen met de Tros Televisie bezig om het wetsontwerp te bekijken of het haalbaar is. We hebben het vandaag voor het eerst gekeken. Ik heb het vlug gelezen en we gaan er in het weekend hard op werken. Ja. Het ziet er goed uit. Ik vind dat sinds de richtlijnen aangenomen zijn voor grensoverschrijdende televisie in Europa, heeft het ministerie, heeft de politiek echt actie ondernomen. Er ligt nu een wetsontwerp. Dat is veelbelovend. En ik hoop er uit te kunnen komen volgende week.